Oh, toch nog wat jerk. Oh, handen leeg. Handen leeg. Det var inte nej. Vet du hur vad gulligt är? Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. We zijn haast klaar om weer te vertrekken. We zijn nu op een boerderijcamping. Daar hebben we vannacht koest. En daarvoor zijn we even een paar dagen op Gridwest of Lijnwest. Wij hadden echt in de natuurwest. We hebben weer marken geslept. We gaan naar een natuurreservaat west. Hebben we keuren. Over die plankjes. We hadden toch het bos gerold. En we hadden... Hallo? Hier wij hebben salamanders. ja, we hadden echt salamanders inderdaad. Dus misschien wel even leuk. Ik laat je hem even zien wat wij de aanroende dagen die hebben mij wat foto's en filmpjes, want ik had dus net vlogd. Maar ik ga hier en daar wel wat foto's en filmpjes van maken. Dus check maar even wat wij de aanroende dagen even in alle rust die hebben. Hier komt het. Is toch lekker ontstaan? Hallo. Nou, leuk toch? Echt even niks, want dat wieren we wel even aan taak. En we hadden dus vannacht op de boerderijcamping staan met de beestjes en er weer nog een waterstuntje hier. Jelke zal nog even de wc leegje, dat kun je mooi en wat wetter bij tanken. En dan gaan we aan op naar ons volgende locatie. En waar gaan we Joet heen, jongens? Nee, geitjes. Geitjes? Vegan. Nee. Kali. Kali, nee, Kali, kou. Cowboydwarp. Cowboydwarp. We gaan naar Cowboydwarp. High Chaparral heet dat. En dat is een cowboydwarp. En nou, er zijn al wel fjouwe mensen die zijn van, nou, als je hem daar in de buurt bent, dan mag we daar even heen. Nou ja, we zijn nou in de buurt, dus we zijn, dan mag we daar maar even heen. Het skin duwt weer wat mooier water doen. Want, ja jongens, we hadden zelfs overwogen om weer uit Zweden te gaan. Want er zou storm komen, er zou onwaar komen. Er wie een dieken erop brutsen. Nou, dat wie dan in Noorwegen. Maar in Zweden wie een trein ontspoort onderin. Maar wij hebben eigenlijk nergens les van. Peer miserbuikers, maar net echt stormzaken, hè? Zaken alleen wat les van een gekbekje, maar voor de rest, voor de rest gaat goed. Nou, ik zal de bandjes even in de riemkes zetten. En dan gaan we aan snop naar High Chaparral, het cowboydwarp. Ik zou zeggen, vergeet net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bye bye. Bye bye. We binnen er. Oh cool. Oh trein. Ik schrik al je reek erboven. Zie je hem de reek? Oh jeetje. Wat zou er gebeuren? Ik denk dat... Maar er riet echt een trein. Nou, ik... Er is weer mannen die zeiden, we moesten met de trein in de boot, toch? Dat was zo leuk, zei er. Ja. Oh, wat zou er al je barren, jongens. Wild West. Ja, het Wilde Westen. Is dit er? Wild West. Wild Wild West. Oh shit, daar is ik in, de bovenop zaken. Shit, daar. Zit een cowboy bovenop. Men så är det inte. Och det ska jag tala om för er. I wish that you would play.
zie wat hier is, Hilda. Super cool. Bakje. Ah. Bakje. Zeg, bakje. Zie ze? Ja, dat was een beetje zei ze, die vieze Jacqueline? drek. Dit was een beetje vieze drek. Ja, daarom bepakken zaken in je bartje. Dat werd zo'n dikke bende. Mooi jammer, maar ik snap het wel. Lijkt het wel fris. Ik denk het al. Wauw. Hey. Hij zit dat ze beter Een heerbaltje. Hier nog een. Ze wil dat ze Mooi. beter kennen. Ja, tuurlijk. Beestjes kunnen altijd bieten. Maar deze is meer wel wat wend, denk ik. Och, wat een mooi beestje. Zo mooi. Ja, denk ik. Ja. Oh, Shell, Luc. Wat ziet ze? Wil je het zingen? Zullen we zingen? Lucky Luke! Trein! Dat is een Greta. We gaan bij de trein, jongens. Echte? Een echte stoomtrein. Hey, Cowboy Shaki. Of nee, dat is de sheriff, hè? Ja, dit is de sheriff. Dat is je tickets. Een hoe bij een hoe het. Dat is toch nu weer? Janet Leeuw. Vet heet. Oh jeetje. Helemaal van hout, hè? Allerlaatst. Zouden we dat bouwen? Waffensteel, Def. Waffensteel. Oh, gelukkig zou ik het zeggen. Men were already building a faster message carrier across the country. Als dat leukst kan, Jelke. Oh, toch nog wat jerk. En daar is de trein. To Old Mexico. Oh, we gaan naar Old Mexico, zaken. Een echte stoomtrein, jongens. Dit is vet. Wow, al je stoom. Is dit die daar? Shit, jij maar nog niet tante. Ja, neem maar mij. Neem maar naar Heiter. Kom ik bij die zitten, zaak? Of maar met Rich. Wauw. Ik vind het wel een beetje spannend, je merkt? Zit er een gatje? Ja. Tante had hem geknipt, maar we nou met de trein. Ik heb geen gotje. Nee. Ja, maar ik heb dit. Ik heb Als ze dit. met tegdruk. Såg ni? Vågar det må ni bra? Det låter härligt att höra. Då Vad säger du, åker vi missa. Geen deuk. We gaan die kant op. Echt? Kom joh. Leuk man. Daar gingen we. Zie maar Sjen, hoe volle reek. Ja. Wow. Je hebt wel door. Je hebt Met indianen er waren. Och där vet vi att det Is dat? hier. Indianen. ser lite vad de jobbar med. Och, ja, Tippietent. man kan söka något jobb där. Wat gaat er gebeuren, hé? Die houden onze machinisten onder scotch, is dat wel? Oh jee. Oh jeetje. Uh-oh. Oh. Die kant op. Oh, wat gebeurt er? Wat gebeurt er? Wat af? Oh, handen omheen. Handen omheen. Ta ner dem! Dit is maar zo goed. Ta dem! Ta ner dem! Ta upp dem! Ta ner dem! Omleeg. Ta upp dem! Omheen. Ta ner dem! Ta upp dem! Och så vinkar ni lite till mig. Zwart. Håll kvar händerna uppe, det ska finnas 100 ombord på det här tåget. Vet du vad guldet är? Nej. Det var inte nej. Vet du vad guldet är? He doesn't understand. Oh, do you know where the gold are? Oh, wist u waar het goud is? Is dat goud? No, he doesn't know. No. Vet du vad guldet är? Ze ziet je goud. Ze ziet je goud, hé. Ze komen er weer aan. Oh, ze komen u weer helpen, zaken. Ze komen weer redden. Zo hier, machine. Hier achter het spits. Oeh ja. Zuster, niks zei ze. Ja, goed zo, Hilda. Hartje weg. Opleiden, jongens.
Oeh. Ja. Zo gaan ze zaken. Help. Zitten zaken, zitten. Zitten zaken. Ja? Ja. Applaus. Woehoe. Yes. We zijn weer red. Woe. Hey, high five. Zet de zaken. Kom, kom op jullie. Oh, boy. Van mij ben we in Old Mexico zaken. Ja. Tje. Mexicaans kleed, een Mexicaans kleedje. Als je naar de Zorro treffen kennen. Bye bye. Goed zo. Hildo roemt het alles mooi op. Tja, die zwarte Zorro. Waar ben ik? Waar is mijn? Hier ben ik. Ja, hebben ze. Goed. Dan komt de echte bandiet. Ja, hebben ze. Als je zijn muziek maatje. Ik Zorro. Zorro. Die was ook nog bij. Wauw. Maar ik doe wel. Leuk man. Oh, wauw. Daar hier die man het ook nog hoor, heel de boord. Wauw. Ze had die parken hier, kijk zoals mijn Pippi, waar al die super goed varen waren. En nou, die acteurs die blowen heel tijd mooi in hun rol. Ik hou er persoonlijk zelf wel echt heel erg van. Dus, en alle parken zitten ook heel mooi uit. Ja, tuurlijk, heel wel bij eten. We gaan naar snack kunnen eten, oké? Ze wisten bij de boordje. Ja, die ben ik aan het eten, hè? Ja, bloemen en steen heel. Hier, daar haast. Shit, komt brechtje aan naar beneden en dan we erop. Nou, we gaan onboord. Vind je het echt dat dit is, maar dit Ja, dat denk ik wel. Ja. Je zet een ketting onder. Dan kun je draaien. Vroeger wie deze ook op stoom. Ja? Krijg je de trein. Zeg, wat meest met dat bootje daar zeker? Ik denk dat er ongeveer is. Hé, kijk, dit is een beetje stik, is just dat? Ah, je bent twee babytjes hier nou. Jouw brug. Als je daar dus achter de beentje, dan ben je twee babytjes hier. Waar staan we eens in? Met mijn 4 druk en 12 liedjes. Ah, wat schattig. Ik heb het dan net bij. Wow, ik ben mal. We zijn trein of aan, dacht ik. Pepper sprout. We've been talking about Jackson. Dit is hier met mijn Evo song. Oh, I'm going to Jackson. Oeh. Wie is nog? Let maar lezen, schat. Ja, best nog wel even bezig. Zie maar, hier is een mooi hoeske. Hey. Ach, hier is ook al een Indiaan. Heid is het, ja? Is heid. Hallo. Oeh. Ja, dat klinkt dus echt. Hallo. Dit is een mooie tent. Zeg nou in de orde. Ja, welke is nou in? Oké, zo daar is een isje. Doe pas wat makkelijker eronder terug, hè? Maar ik kom achter die jongen. Wow, Dit is vet. dit is vet. Dit is Is hier een fjurkenmaatje? Is lekker warm.
Mooi die kleuren al, ja, hè? Goh, en toen heb ik al maar een tronselke. Ja, wisten ze dat net? Nee, ideaal. Hij deed zeggen. Oh ja, erbij, hè? Daar is hij. Ja, daar is het. Lukt dat? Ja? Als het aan de achterkant nou beet pakken. Ja, mij nemen maar de vingers. Mij nemen maar de vingers. Vingers eromheen en ja, ze nou naar achteren lopen. Ja. Ja, maar toen mijn vinger. Ja. Oh, nog een keer zaken. Maar toen met een wiersvinger. Oké. Ze was tussen allemaal loeken. Het pijltje. Wil er niet boter ertussen? Nee, die was vast horen. Loeken, ja, juist. Hoppa, goed zo. Ja, dat is wel goed. Dat hebben we vroeger zaken, de Indianen. Ja, echt. Nou, ja, elke keer beter, jongen. Jongen, jongen, jongen. Het is vanaf tol wierskut. Net heen het heb je? Hast. Wat nou? Met die dering? Ja, breng me heen. Hildo is weer druk aan het oproepen. Goed zo, maat. Smiet met je tonnen. Ja, toppertje. Ja, die ik. Nou, Hildo vermaken daar de hele duivel. We lezen hier genoeg op het park. Goed zo, maat, daar. Wel leuk, hè? Alles oproepen. Ja, oh, yep. Ze hebben bij de zakensje en hoe sterk het er is. Kijk, toe aan ik boven doen. Kom maar. Als je voert, heb je sinds 16 Sinds 16. Nou, Loeke, kom op. Kom op, meer. Sandje. Ja, 20 en heel 21. 21 zaken. Oma zaken dan maar. Hij zit op 8 jongen toch, zeg ik. Bijna 100. Hilda. Wow. Ja! Oké, maar staan hier zijn draaien 2 in en dan maar toespringen. Oké. Hier, Remsje. En hier is een heel dwarp en de kinderen echt cowboytje watje. Nou, de zaken zijn geluk beleven nog. Nou, maar eens maar even op die, al die laaie shit zaken. Je kan echt vechtje. Ja, en echt de koegels erin. Cowboys zaken. Ja joh, je moet snel op hè. Wow, een echte cowboy op het dak. Let me daar zitten hè. Zit zo heel lekker. Is dit een hoeske? Ja. Wat een mooi hoeske is zo. Koekoek. Nee, die kan het hier. Nee, maar ze erom rennen, door de door. Net tot eruit. Doei doei. Hey. Oh, doei. Wow, een echte cowboy. Hatsé. En we zijn bij een toneelstuk. Zonder cowboys kon niet. Sexy is wat vuil, hè? Is de hoed ook nog huisje? Houdt je de zinnen. Zo? Is dat beter? Zo. Oh ja, zo is nou beter. Anders hoor je niet meer. Aan goed zitten, hè? Op die boefjes. Just op boefjes. Ga zitten. Ja jongens, wat wie dit een prachtig mooi pretpark, Michael zeggen. Wat, ja, echt zo'n cowboywereld. Waar is die echt in de cowboytijd? Ze blowen al in hun rol, de acteurs. Ik vind het echt machtig mooi om te zien. We zijn met de trein, we zijn met de boot, dus we gaan shows zien. We gaan lekker eten. De band had bandieten zitten. Het weer echt geweldig. Dus als je in Zweden bent en je bent hier in de buurt, ik zou zeggen, ga naar High Chaparral. Het is zeker de moeite waard. En ja, de band had een fantastische dag, maar Jelke en ik, kijk, het is echt prachtig. Hey, ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwe tonk omheen en via het net dit chill op te downloaden voor die tablet als telefoon. Want een night zit vlog. Hey hoi, howdy.